mooi feest gewoon. Ja, jong weg en mooi weg. Dus we beginnen er even te maar deze in bijdenken. Ik ben geen hartchirurg. Ik ben geen horlogemaker. Ik ben geen gynaecoloog. Ik ben geen koekjebakker. Maar ik ben een roehouwer, een roodouwer, een hutkoeter, een scheepsbouwer. Alles zo'n beetje scalien op het eeg. Want die mierenneuken rijden, geef me vis te dreig. Smiet die waterpas, marineveer. Ik ga een hekel om dat ding omdat het net avanceert. Ik zit net zo nauw, or Chinees. Ik zit net op een kut hier en ik net op een streep. Op een centimeter. Ostwaar, maar ik ben een roehouwer, een roodouwer, een hutkoeter, een scheepsbouwer. Alles op deze scalien op het eeg, want die mierenneuken rijden, geef me vis te dreig. Pak hem maar vast, de brander is gewillig, het is maar voor een oor, dus ik ben wat onverschillig. Geen sterveling, die daar worden wordt verschot. Ik kom daar net te weien, dus ze kennen me wat. Ze kennen me al, ja, hartstikke de deur voor.